ik zou het ja, en ik hoor het heel iets echt niet. Het is toen zo blind enige. Denk je van blind enige gekend? Ja. Die was zo kostbaar blind. Maar net als ik gezien, die ook aan haar mag gaan voor naar van het contact op het. Ja, dat is daar blind. Nou is het ook hulle, ja, je Jan, een sappie, een stoppen. Nou is dat ook goed op. Ze slapen nog niet bij de kamer, nee. En in de maand slapen ze aan die in je huiskamer. Maar die huizen, wat wij ook kort duurtjes gaat, ja, wat we die om die spijker vast te draaien. Ja, die zaak. Ja, maar nou, zo blind, ja, die aantal klaar daar. En dan willen we nog aan naast. Dan zag je dat ik daar, dan zag ik daar, ik zei de borst gewerkt, maar dan denk ik dat alle drie. Nou willen alle gaan naast. Maar die feesten, die zitten nog steeds vast te draaien. En die werven, die zijn, maar nu staat ook op dat tijd, maar die waren op de leuner, die vloed wordt dan weer zien, die ervan, oh, alle niet nou. En die ook was zo aan voor die voor in de maand. Maar dat is niet zo niet, voor in de maand, dan weet ik iedereen ook vertellen. Ja. Maar ik was steeds blind. Ik ben rondgegaan met die ook leuner. Nou, ik wil heel gaan dans, maar hij maken ook klaar. Als ik eerder in een kieren op een stop, nou niet bij de kamer, dat is dan ook een nacht van die paard, ja, kom je ook nog die werven, die papiertjes, dat die werven, dat stilletjes aan de blenden, want dat is daar afwakkelen niet. Die feesten zitten toe en draaien, maar we moeten slapen, en dan gaan we daar. En dan is het al klaargemaakt. Hij is ook al klaargemaakt. Als hij vanavond komen, dan weet je dat ik gewoon niet aan met iets aan te doen. Kijk, nou zit gewoon bloemen of zo niet alles zo. Hoe huil ik ook alleen naar het pak slazen. Maar toen heel daar komt, toen was ik enige dagen nog niet aan. Maar die Oost-Blind, maar ik deed daar dus vrouwen voor de later. En dan zitten ze dan maken. Ja. Die daar jaren. En toen daar was een man die nog bij Koolsel komt. Een jong man. Maar nu slaapt die man ook s'avonds niet bij de kamer bij hulle. Weet je, hulle was avond geweest en ook maar strooimatrassen of de straat ziet er echt niet magnetische schoenwassen geweest. En toen heeft die man krap s'nachts voor ons zo. Maar waar die man daar het niet wie die man, dat is een jongeman, hij is ook gekend. Ja. Die had geen naam van gezegd. En toen vond hij uit een platneus. Die weet niet zeker wat platneus is. Nee, wat platneus is zo, hij denkt is die, als hij deze vis opstelt, als hij dan zit hier, was wat hij er zo bedoppie. Weet je, zo'n griefie. Ja. Maar kijk, die platneus is zo klein, zoals bij pompjes en naren, of kleiner. Maar het is zo bedoppie. Hij is niet zo leus niet. Ja, hij is anders die bedoppie. Ja. Of van die plaatdeelgoeders. Ja, zo hij gaat als een butterfly. Maar hij is wit. Ja. Maar waar hij maar wie zie je die boorzagen en die theater. Maar waar hij gaat zitten, jij kan hem niet aftrekken. Je kan hem niet aftrekken, hij zit in die haren vast. Dat is ook Jori en Jan en Soppel en de trek om die naam die bij de kamer lopen. Dan denk ik, kom uit onderzoek gaan, maar dat is echt een jong boorzagen, goed om die kreeg die uit niet. En dan is er ook op vast en dan zien we dat je ook platneus. En toen hou je hem vast en dus ja, dan is het al kaal. Dat is een aantal jaren. Maar dat lijkt, als je daar dus in je haren trekt, ik kan ook niet zo mooi aftrekt niet. Hij schuift in je haren vast. Ja, maar niet. Want ik ben blauw als het bezoekt. En dat Jori zit hier, die man ik zit vaak, dus een goede vuur. Dus die ook, maar je ziet dan, man is een goede vuur. Ja, ik kan hier stukken vertellen. Ja, daar. Daar, die is er uit, kan dat geen kringen. Daar, je loopt elkaar niet naar de kringen, dat is niet gelost. Nee, maar het scherp. Maar kijk Anna, nou is die nou ik hoef een wezen. Geld inbetaald voor die lotto's. Uit ieder werk voor die klok geld. Ja. Dus die hoeven ik weet het wel doen. Ik weet het wel, zo doen toch wel doen die. Ik weet het wel dat stopt het. Niet waar. En dan gaan we lekker niet doen.
Dus dobbelt maar de meeste van de kerk voor. Net bij de staples en de zin met die geld terug gaan lezen nog eens in. Moet je aan die de Het staat. is nog eens zin van haar geld. Niet waar, waar zijn die de staat? Ali, Ali, de staatswetten voor dit soort vergieten, dit soort vergieten, nog moeite zet voor ontvang van een niet. nee, en dan moet je het doen, dus zijn die mensen. Ja. En nou als je dat doet, dan gaat dat is dan ook een reden. Dat is ook een reden, waarom? Voor de geld is daar weer ja van die mensen en niet. Maar Hoe dan doe ik in werk met die nog geld? ik zou het dan nooit doen. Ik was al nooit gelukkig geweest. Ja, probeer ik maar van mij weer aan 50 meter. Ja, niet wel. Als je er nog een woord geeft. In de zin moet je die aan te doen. Dat is duidelijk mis. De rest kan dat niet. Ja, ik heb een leesorganisatie gehad, maar dat is nog een beetje aan de jaren niet. Ja, maar jullie zijn er Nee, ik zit er maar aan, ik moet het daar zo. Nee, Oliver. Ja, daar jaren in meeste bij sport gaat een doel, dat kwaad geweest. Nee, ja, dat is Nooit. Daar is nog daar is nog grappig en afgelacht. Ja, die heeft een dag geen. En hoe goed dat bizar ik kan doen hoe je dat ze kunnen. Ja. Ja, gelukkig voel je je nog niet lang jouw markt. Maar bij mij gaat het nog als het dan gaat. Ja, met name met de dikke bestaan die. Dan kan het wel weer afgelacht worden. Ja. Dan heb ik echt een dag hier, ik kan wel simpelen, ik kan lang worden. Maar dat interesseert het zich. Ja, maar eerlijk gezegd, ik hou niet meer op met alle mensen dat nog liever. En dan wees het dan niet. En als een andere vrouw moet meemaken, dan zijn ze gaan. Het is dan echt heel selecties. Die kan toch met van Zondag, maar dan wat ik hier ben. Maar bij mij is het Hier is niets weg van. man. Maar nee, ik ga hier nog steeds weg van. Maar ik ga hier met de fiets van. Ah, die dacht ik. Hij doet met fietsen. En ga ik op de billen zeggen. Nee, ik ben weer heel banaan. Ja, maar het is ik word nog een beetje daar zitten. Alles mee naar zo. En daar je weet dat het vooral met alles vrienden zijn. Ja, nog zo. Ja, Maar is het nou niet door en dat het komt? Of Ja, Ik moet nog een gast doen. ja. Ja, nee, dat is nog niet. Ja, is niet zeker, maar het was niet zeker. Nu is het zondag weg van de fiets. Was goed met de dier. Ik zal de stieren liggen. Ja, dat is ook gaat worden. Nee, maar ik zal de stieren liggen. Ja, dat doe ik daar. Ik heb die staan als het is nog een pijp zitten. Ja, maar toen kwam je daar om. Toen zei toen het bijna hier bij de jongen geweest. Nou, die zei, hij zei me niet in opstelling. Maar hij is haar zijn. Dat is een bang, dat is een bang. Toen hebben we het niet aangezet. En dus